Dit is Bertha 33, een relaxte koe. En hetzelfde geldt voor Clara. Tevreden koeien in Beuningen. Maar in Groningen was ophef. Op twee bedrijven naast elkaar brak paniek uit onder de koeien. Ze steken de kop omhoog. Ze rennen eigenlijk allemaal één kant op. En er is iets waar ze bang voor zijn. Doodsbang. Ze breken de boel helemaal af en ze gaan natuurlijk allemaal in een hoek staan. En dan gaan ze allemaal staan douwen. En de voorste, ze douwen eigenlijk de voorste koeien allemaal klemmen. Dus... Het zou niet de eerste keer zijn dat dieren natuurrampen eerder aanvoelen dan de mens. Bijvoorbeeld de olifanten die op de vlucht slaan voor de tsunami. Als de zon nog schijnt en de zee kalm is. Of deze hond die als eerste een aardbeving aanvoelt komen en maakt dat hij wegkomt. In het noorden wordt volop gespeculeerd. Dolle koeien, naderend onheil. De zorgen zijn groot. Genoeg reden voor LTO Noord om een meldpunt in te stellen. Omdat wij willen onderzoeken en inventariseren of het paniekgedrag in kuddes, of dat vaker voorkomt en zo ja, in welke vorm, op welk tijdstip en of er een lijn te ontdekken is tussen het gedrag en omstandigheden. In Beuningen woont Joop Driessen. Geen koeienfluisteraar, maar wel gespecialiseerd in koeiengedrag. Paniek in de kudde, wat zegt dat? Angst is de meest natuurlijke emotie voor een koe. Hè? Dus een koe is een vluchtdier en een kuddedier. Ze willen alles met de kudde doen en de kudde is veiligheid. Dus als ze in de kudde samen zijn, dan worden ze niet opgereden door de leeuw. Als er één schrikt, schrikken ze allemaal. Het zijn kuddedieren, hè? Het is bij mensen ook. Op het moment dat er iemand in een menigte plotseling iets roept, neem de damschreeuwer, dan raken we allemaal in paniek en gaan we hollen. En dat is bij koeien niet anders. Erno Eskens is filosoof, gespecialiseerd in mens en dier. Hij denkt dat het meldpunt veel reacties op zal leveren. Maar niet omdat die koeien over voorspellende gaven zouden beschikken. Het kan best zo zijn dat er ook echt wat aan de hand is in die stallen. Dus, en daar zou je eens moeten kijken wat daar dan de meest logische verklaringen voor zijn. En nou, dan zou ik zeggen, kijk niet naar geesten en aardstralen waar we nu over praten. Of telefonie en zo, dat is allemaal wel... Dat hebben we allemaal niet nodig. Aardbevingen lijken ook niet de verklaring te zijn, want die koeien staan in heel Nederland. Die aardbevingen zijn alleen daar in het Groningse gebied. Dus moeten we gewoon kijken, wat is er veranderd in de leefsituatie van die koeien? De gladde vloer bijvoorbeeld is een groot probleem. Dit is een speciale vloer die ze ooit ontwikkeld hebben voor een beter milieu. Maar ik denk dat dat helemaal niet, dat al als eerste nauwelijks werkt. En ten tweede is hij veel te glad voor de koeien. Dus dan ja. Is het middel erger dan de kwaal. Ja. En door die vloer op te ruwen, wat we dus nu gedaan hebben, hebben we dus echt flink opgeroerd, waardoor de koeien nu wel weer grip hebben. Nu zien we veel minder incidenten. Joep Driessen traint melkveehouders hoe ze het best met hun dieren om kunnen gaan. Een koe moet zich vrij voelen en zo min mogelijk stress ervaren, want paniek ligt altijd op de loer. Waarom is het belangrijk om contact te maken? Nou, ik kijk of ze bang zijn voor mensen. Wat ik meestal doe, loop ik op de koe af. Met 1 meter per seconde, handen langs mijn lichaam. Kijk ze niet recht aan, maar ik kijk eigenlijk naar de voorpoten. En dan loop ik op hem af en dan kijk ik van, hey, wacht hij tot ik vlakbij hem ben? Ja, mooi. En dan kan ik hem ook aanraken, ja. Nou, dan is dus de vluchtscore is 0. De vluchtzone is 0 meter. En bij heel veel bedrijven is dat meer. 1 tot 3 meter. Zijn de koeien angstiger? Ja, hoe groter de vluchtzone is, hoe sneller ze weglopen voor mensen. En dat is een maat voor hoeveel vertrouwen de koe in de mens heeft, zeg maar. Driessen verwacht niet al te veel van het meldpunt. Paniekaanvallen bij de dames zijn niet abnormaal. Het gaat om de randvoorwaarden voor de koe. Ze moet voldoende voer, water, licht, lucht en ruimte krijgen. Dus allerlei oorzaken van aardbevingen, stralingen, magnetische velden, wat denkt u dan? Nou, dan denk ik van, nou, het zal me meevallen. Een koe kan altijd in paniek raken, maar meestal is het van een plastic zakje wat opwaait. Of een geluid dat wij niet horen. En dan raken ze in paniek. En dat het 1 keer in de maand gebeurt, denk ik van, nou ja, dat zo zei het. Dat hoort bij de normale opwinding van een vluchtdier. Hoort bij de koe. Ja, denk het wel.